Ik ben in Driessen op zoek naar Piet en Aukje. Zij zijn opgewoond door hun dochter Irma. En Piet en Aukje hebben die hebben wat pech gewoon de laatste tijd. Dus hun dochter zei, nou, ze verdienen wel even een opkijker. Het is een heel verhaal, dus we zullen even een beetje aanbellen om te horen wat er al gebeurd is het al rond hier. Hopelijk ben ze thuis en dat we ze lekker verrassen kunnen met een mooi oliebollenpakket. Ah, schöne zomer. Ja. Daar is al. Dit is Piet, neem ik aan. Nou, dat is Piet al, ja. Ja. Ja, Piet had het nog net skeerd. Nee, nou dat hindert niks. We willen een verrassing natuurlijk, hè? Kun je een stapje voor u doen? Ja. Ja, dan kunnen we je wat beter zien. Nou, Ik heb namelijk een hele mooie verrassing. voor mij als Van je hem allebei. Echt voor jouw vrouw. ik hoor, haal het erbij halen. Ja, en die terbeen? Achter de raam. Oh, sje. Aukje. Ja, dit is hier voor de Sje, dus dat wie ook ook al. Nou, wat doe je? De goeie dag. Hoi. Hoi. We hebben een verrassing. Ja. Een hartstikke had je mooi, inderdaad, een mooi wat pakketje van hem. Oh ja, welkom. leuk. Super. Maar iemand had een berichtje gestuurd naar u en die zei, ja, je verdien je wel een opkijker. Want je hebt wat pech gewoon het al rond hier, toch? Ja. Ja, oh ja, ik ken wel. Ik zei het. Kun je er wat over vertellen? Nou ja, ik zou uit de auto stappen en ik hek met de voet achter langs de horsel van mijn tasje. En ja, dan kon ik een voet net op de grond zetten, dus ik keep door de zijde. Op de heup, nou dan doe je die stik. Ach, En dan had een pen inzet en een schroef. En dan mag ik weer rennen leren. ja. En wil dat wat? Ja, dat gaat wel wat. Ja, traprennen gaat wel maar één kruk en dingen omheen. Ja, dat gaat wel, hè? Dus het gaat weer wat de goede kant in, Ja, het gelukkig. bed met nou uit de kamer bij. Ja. Weet je wat ik wel weer een beetje klaar mee Ja, tegen? Ja. Ja. En toen kreeg je hem ook nog corona erachterom. Ja, gaat erom. voor de oorlog doe ik thuis weer. Oh, de oren thuis. Ja. Ja. Dus geen fysio in de hoofd, mocht net. Nee, mag niet. Ja, maar daar in maar. Even letter. Ja. Ja, het visio bij ons westen, dan gaat ze met traprennen leren, dus dat gaat nog. Ik hoor al dagen even oefening. Ja. Ja. Maar daar ben je me wel goed van hersteld? Ja, dat gaat net heel slim hoor. Nee, gelukkig niet. Nee. Ik ben inente, dus het net slim. Nee, dat scheelt dan wel. Ja. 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 Nou, iemand die had dus een berichtje gestuurd en die zei, nou, naar zijn raad hier, toch wel even leuk om even een mooie verrassing te brengen. Heb je een idee waar dat wezen kan? Oh, je van de bij. Dus Irma? Irma inderdaad. Ja, Ja. dat is Irma Haastreek. Ja, en dat krijgt wat voor de? Absoluut, ja. Dus dat Heel komt net mooi. helemaal als een verrassing dat ze dat in had. Superleuk. Nee, we wisten natuurlijk net. Nee. Dat We is het waren van er. niks. Nee. Ik ben krijg thuis. Oh, ja. Nou, dan ben we mooi op Een tijd. blauwstipje, hè? Ja, sure. Nou, zeker het op een rollator zetten. Dan... Ja, Ik wil doe lekker, ik wil lekker wel rijden. Oh, dat past correct dat net. zei ja. Ja, zo even. Zo, hartstikke mooi. Nou, Nou, er zit van alles wat in, dus nou, dat komt vast wel op, Die denk ik. rijdt er maar. Ja, wat toch? Goed, ja, ja. Oké, helemaal goed. Tegen bedankt. Ja, Hè? super bedankt Irma. Super bedankt. Dus juist het vers wel. Ja.